Het is vrijdag 24 oktober, de dag dat Vleenbasis Ljouwert weer op volle sterkte bloot. En 100 famkes op de Westerijn een voetbalkliniek krijgen. En dat is het tweet net verstuurd waard. Ja, een heel noffelijke joen. Goeie, welkom bij je Bient. Maar Agen Veldboom heb ik het hier aan hoe een sport die het groeiende is in Friesland. Het indoor wandklimmen. En ik mocht van de morgen zelfs even een beziekje hoe dreig dat is. Nou, dat is dreig. Ik heb de krampen nog van in hand. En we hebben ook weer een huiskamerconcert. En dit keer is hij van Marcel Smit. Eén keer in het jaar, wat zo'n keer in een weekend. En ik waard staren om ik kijk op mijn vrouw. Ik bafte een pakje dijs en ik dronk whisky als water. Want longen worden kinderen. En een kater komt net gaan. Een uur lang gong fotografen Afke Mansham de strit op zoek naar hippe en stijlvolle ljouters. Voor de website Suksewat fotografeerden ze 300 modieuze types. En maar de website creëerde Afke een podium voor modeleerhavers. Want als je op de foto staan op die site, nou, dan je er zeker bij in ljouwt. Nou, de laatste foto's kleer binnen, mooit weer de ballons op. Hoe hip is de ljouter eens en hoe ziet zo'n hippe ljouter er dan uit? Nou, Afke, welkom. Ja. Hey, even zien, hè? Had ik nou zag dat je voorbij kom op stritten op de Nijstad. Ja. Foto of net? Nou, die broek doet het hem wel. Oh, dat maak ik even zien. Het is waarom? De eerste broek? Nou ja, Of gele broek? nou, ik vind, het heet streetstyle, maar ik probeer eigenlijk om mensen te fotograferen die net iets anders uitzien dan anderen. Dus ja, net als ik heb nu ook een colbertje aan en een spijkerbroek. Dat is een beetje saai dus. Ja, het is een beetje saai. Ik bedoel, Maar dus een colbert en dit? Ja, een gele broek is toch wel... Oh, oké. Nou, mooi. Dus we hebben toen de streetstyle, 300 foto's en het voelt u op, bij u op de site. Elke niet die shit eventjes, hè? Even zien op Suksewat en dan toch die foto's klikken. Maar wat voor doel, ja, waar is het eigenlijk de street op stuurt? Nou ja, het doel is zeg maar om te laten zien dat er in Leeuwarden best wel hippe mensen zijn. Maar ook te laten zien wat eigenlijk het straatbeeld is van Leeuwarden. Dus ja, dat is eigenlijk wat het doet. En een uur lang en dan komen er hele mooie dingen uit. En wij hebben die volgen, maar we hebben eerst eventjes een paar van die foto's op een ritje zetten. Voor de mensen die dat er nooit zien. Ja. Ja, er zijn er een peer nog maar. Er 300 prachtige foto's staan erop. Gekke mensen, knappe mensen. Soms denk ik van waarom zit die erop? En dit is die werkterrein in Ljouwert. Hoe kiest dan eigenlijk te werk? Nou, meestal ga ik de straat op en dan kijk ik om me heen naar mensen die er anders uitzien dan anderen. En dan denk ik, nou, dat is wel wat. En dan loop ik er snel heen en dan vraag ik of ze mag fotograferen. En dan gaan ze even staan. En dan maak ik een foto en dan ga ik weer verder. En wel les dan specifiek op? Ja, voornamelijk vind ik het leuk dat niet iedere foto op dezelfde plek is gemaakt. Dus daar let ik wel op. En ja, ik let er gewoon een beetje op dat die mensen een beetje net iets anders uitzien dan anderen. Ja, maar dan mag je een gevoel voor hebben. Ja. Want ja, ik zeg ook wel eens aparte types en denk ik, nou, ik weet het eigenlijk net. Nou ja, de grens tussen wat is hip en wat is niet hip, dat is soms best wel lastig. Maar ja, ik probeer altijd een beetje specifieke mensen eruit te zoeken. En je moet het warren, want ik weet wel van mijn werk als radioverslaggever moest ik wel eens de meeste taal op stritten ongesprekken. En dan viel die zo'n scooier soms, hè? Heeft je dat ook? Nou, in het begin moet je even een drempeltje over toen ik net begon. In het begin heb ik ook wel wat mensen gefotografeerd die ik kende, dus dan is het wat makkelijker. Maar op een gegeven moment moet je ook maar gewoon gaan. En overal maar gewoon verstand op nul en gewoon doen. Ja, en nu inmiddels is het al geen probleem meer. Nee, nou willen ze er graag op, hè? Ja. Hey, de laatste keer dat de strit opgongs voor die foto's, want dan zou je nou in de winter, daar wil ik ze eigenlijk net op hebben. Daar winnen we bij. Zullen we eens even zien? Ja.
Oké, maar ik fotografeer mensen op straat, heel kort, die er tof uitzien voor de website Suksewat. Ik weet niet of je het kent. Ja, dat ken ik wel. Mag ik je daar toevallig voor fotograferen? Ja, oké. Ja? Nou, een beetje lachen. Oké, leuk. Zoiets wordt het dan. Ik heb een kaartje voor je en vaak net weekend staan ze dan online. Dus dan kun je ze daar vinden. Leuk baantje lijkt me wel. Ja, nou dankjewel. Ja, jij ook. Oké, doei. Ja, een beetje lachen. Hij is wel vrij donker. Anders maak ik nog eentje deze kant op. Ja, oké. Mag je kort wat vragen? Ik fotografeer voor een website. Nee? Oké, dan niet. Nou, Suksewat is een blog in Leeuwarden over toffe dingen die in Leeuwarden gebeuren. En voor die website fotografeer ik iedere week mensen op straat die er tof uitzien. Oké. Mag ik je daarvoor fotograferen? Ja hoor, voor mij dan. Ja? Oké. Kun je misschien daar gaan staan? Ja. Nou, dan wordt het zoiets. Oké, super. Ja? Nou, leuk. Oké, fijn weekend. Ja, dat zou ik zelf bij het zien van het filmpje. Kimmy stem dat jaren. Ja. Kiest hij zelf wel zien? Jawel. Dat is wel mooi. Ja, nou, het is niet... Nee, maar ja, de vraag is dan heel het oren van nou, ik ga even stemmen, want ik vind jij tof. Hè? Dat zou ik vind je tof. Ja. Wat is de reactie vaak die mensen van jou had? Nou, nu zag je toevallig ook iemand die niet wilde. Maar dat komt ook omdat er Omroep Friesland natuurlijk ook met een camera ernaast liep. Maar over het algemeen zijn de reacties echt heel positief. En ja, de meeste mensen die willen juist heel graag of die vinden het een hele eer dat ze gefotografeerd worden. Omdat... Wat is die eer? Nou ja, het is natuurlijk wel een eer dat iemand er tof uitziet en dat je dat vast wil leggen. Ja, en dat je natuurlijk bij die serie mag horen. Ja, want dat wordt het uiteindelijk. Ik heb die vragen naar die persoonlijke favoriet. Ja. En dan hebben we een foto van een famke. Die kunnen we nou even zien. Dat is deze. Ja. Jannie hiet ze volgens mij. En dan komt er daarna nog een hele ingewikkelde naam achter. Ja, het leuke is dat we zien nou foto's van diezelf. Die komen aans nog wel even. Maar die Jannie, daar wil ik even naar zien. Want waarom is zij nou zo specifiek voor mij dat ze eruit springt in al die 300 foto's? Nou, ik vind haar wel heel bijzonder, omdat ze echt haar eigen stijl heeft. Misschien kunnen we de foto nog even zien. Dat vraag ik eventjes. Ja, praat me verder, okay. Maar... Nou, het is best wel een bijzondere foto, vind ik. Ja. En zij heeft een knalroze legging aan en gewoon lekker zichzelf. En ik kom haar ook wel eens vaker tegen op straat. En dan, iedere keer ziet ze er weer tof uit. Dus, En dan pas je daar dus echt bij? Ja, vind ik wel. Maar dat bepaalt dus in feite wat modieus is. Blijkt dat ook? Dat is nou een goed... Ja, want het is een ier. Dus als het letter 20 hier waarom... Of 20 letter en dan weer waarom just naar deze tijd. Dan kunnen we gewoon zien hoe die auto's eruit zeggen. Maar is dit echt het beeld, zat al die auto's erbij in? Of? Nou, het is natuurlijk een selectie wat je maakt. En er zijn genoeg andere mensen die er misschien anders uitzien. Maar het zijn wel de mensen die eruit springen. En ik denk dat dat wel heel leuk is over een paar jaar om dat terug te zien. Ja, want voor nu wordt de tijd dat in Ljouwert... waar ze soms wel eens wat nu voor hoe ze van de Hezegi smaak, alles compleet, dat ze er toch zouden bij in. Ja, in Amsterdam zullen misschien hippere mensen rondlopen of zo. Ik weet het niet wat het beeld daar precies is. Maar het bewijst wel dat er zeker ook hippe mensen in Leeuwarden rondlopen. Nou, wij vonden het nieuwsgierig, maar al die foto's, om daar wat mee te doen, want dat is uiteindelijk ook het doel wezen van deze foto's. In opdracht van Bien gingen 3 studenten van de opleiding Styling en Design van D-Drive onder slag met die foto's van Street Style en dus van Afke. Hoe zucht de hippe Leeuwarder vrouw er nou uit? Ilona, Jane, Melissa. Welkom, ik ben Eva, eigenaresse van Liefs Vintage Design in Leeuwarden. Kijk, die heeft het ook gewoon zwart-wit en 1 kleur erbij. De Leeuwarder vrouw is vrij flat, maar ook strak. Dus modern. Wij een broek of rok? Ik denk dat een broek, want de Leeuwarder vrouw is echt meer van de broek dan van de rok. Kijk, dit is dan wel weer leuk, want die speelt wel met lengtes. Ja, dus dan... lange jas, rokje erbij. Ilona, wat denk je hiervan? Nee. Kijk, dit is nou het typisch beeld van een Leeuwarder vrouw. Ja, tas, broek. Maar comfortabel en simpel, toch maar toch stoer. Ja. Ja, heftig, maar ik vind het wel heel erg leuk. Dat vind ik echt heel leuk. Die is wel heel stoer en dan is dit weer sexy, als je dat combineert. Precies.
Ze is wel wat modern. Ze is niet meer echt de oude huisvrouw. Ze is gaat meer mee in de samenleving en ook meer met het modebeeld. Dat zie je ook wat terug hieraan. Dan moest hij zelf comfortabel voelen in die kleren. Dus hoe net in de joggingbroek komt erin, maar dan moest hij er wel lekker in voelen. Ja, Afke, dit is het dus even een oorliening van die foto's en die ideeën. Hoe viel dat? Ja, ik vind het wel heel leuk om te zien. En ik zou er zo fotograferen. Wat zou het? Ik zou haar zo Ja, ja, dat is mooi. Hey, laatste vraag, want dat is verder maar in fotografie. Er verschijnt aansnek een boek van die, portretten. Dat komt bij de Culturele Haardstad, komt dat uit. Ja. Maar wat kun je hier nou meenemen van die verdere werk als fotografe? Nou, ik heb natuurlijk ontzettend veel geleerd, ook om mensen aan te spreken op straat, maar ook met bepaalde belichting enzovoort natuurlijk. Maar, en de charme ook, want dat hebben we, kijk, je hebt al krijgt elke in haast voor die camera. En dat doorzeker nog alles was worst. Ja. Maar is dat het? Ja, ik denk het wel. Het grootste, belangrijkste. Oké. Hey, en had ik nou deze broek en deze combi, kan ik dan nog ergens op een foto komen? Als je door de stad loopt en ik ben er ook. Oké, doen we dat. Hey, bedankt wel. Ja, bedankt. Ja, aanskeer hoe dreig het is om als een volwassen man van 100 kilo bij een morgen op te klimmen. Nou de laatste in uw regen huiskimconcerten. Marcel Smit ging van de morgen betiert op paard en hij ging op ziek naar een paar uitsliepen fans. De Frieske Muziekwieken bij Omroep Friesland. Op de radio draaien we alleen nog maar Frieske muziek. En kist ook weer stemmen voor de Frieske Top 100. En alle dagen geven we een paard met een Frieske artiest. Koest en kist die opjaan voor een huiskamerconcert op commardel.nl. Joert is Jan-Dirk de Haan op een paard met Marcel Smit. En ze zit op een jouwer. En deze commardel.nl repost je in de teken van de verrassings. Dat concert hier is net door de familie Zwerver, waar ik nou ben zelfs onvregen, maar door de boervrouw. En dat is Janke Knossen. En Janke Knossen die had het net samen onvregen, want zij had 4 weken haar man Wiebe verlen. En ik heb heel soort steun van de buurt altijd in hand. Okay. En speciaal wat voor buurvrouw ik. Die kwamen heel vaak. En toen had ik dit en we waren een paar weken niet. We Gurbedouws terecht. Maar zelfs we in de bowling. Ja. Ik ben wat heers. En hij had zo'n mooi versje. En dat raakte mij verschrikkelijk. Dus de bruine slenen in het laatste paard. Het starig droog het leven rent. Dus de dij van Joert, de moon het helpt, best onderwijs en waar begint. Het is deer stil hier in de hoeskamer op een jouwer en Janke Knossen. Ja, die had ik wat emoties verzeld. Ik denk aan haar man en hoe dat toen ik gongen is bij dat concert. Marcel Smit dus op zijn gitaar. Dan stappen Marcel en Jan-Dirk weer in de auto en rieden naar Skene Gautum. En daar wint het Geert Bos. 1 keer in het hier, wat zo'n keer in een weekend. En ik waard starig om ik kijk op mijn vrouw. Ik pafte een pakje dijs en ik dronk whisky als water. Want longen worden skinner. En een kater komt net gaan. Omste keer, alles om door mijn lippen, maar omste keer. Dan skeuren we Tronij Volsgeren voor de volgende verrassing. Roelie Dijkstra weet net dat we komen. Haar zus had erop joen op commardel.nl. Sjen dat een beetje goed valt bij de Dijkstra's. Ik denk als ze Fred wat doet, goedemorgen. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Nee, ik dacht wat was vreemd, want mijn zusje zei, we komen de tijd. Nou, dat is best. Nou, ja, wat zie je? Nou, ik het hier en Jan, ik dacht, godzakken de rest al. Roelie staat altijd voor iedereen klaar. Ze is druk met dorpshuis, vrijwilligerswerk, activiteitencommissie, oppasbaan. Ik denk, nou moet ze zelf maar eens een keer in de belangstelling. Het wordt je leven speciaal voor die betaal. Marcel had krekt een duet uit met een videoclip, maar zijn nieuwe versje Omste keer is echt populair. Wat wordt nou zijn nieuwe hit eigenlijk? Dat is wat een vreemde vraag, want dat bepaal ik natuurlijk net. Dus een part van die, daar is een videoclip bij maken, die is kret uit. En dat vind ik wel een heel bijzonder nummer. En het contrast met Omste keer is natuurlijk fantastisch. Dus wat dat betreft is het toch heel mooi. Maar zodra ik daar een clip van maak zie, dan vreeg ik die voor de hoofdrol.
Marcel is 16 november te zien in de Lawaai in Drachten op het Friesk Jongersgala. Met een hele bunte Frieske artiesten. En was nog bij het slotconcert wezen van de Muziekweek bij Geert van Thun. Bij Iris Kroes, Johannes Riepma en Vangrail. Jou dan antwoord op de vraag: welk nummer had Vangrail Kwartlien op een nij uitbracht? Mail die antwoord naar bient@omroepfriesland.nl. Ja, dat we geen bergen in Friesland hebben, dat weet je wel grif. Maar toch wordt de klimsport hier heel iets populairder. Bij de klimhal op het Jereveen is het aantal leden dit hier maar 24% toenaam. En dit weekend is er voor het eerst in Friesland een wedstrijd in diezelfde hal daar voor het Nederlands kampioenschap. Reden genoeg voor klimmer Aage Veldboom om dit aan het grote publiek te vertellen. Ja, dat zei ik dan. Ik ben een klimmen, maar dat zou het eigenlijk helemaal net. Nou ja, recreatief. Recreatief. Ik mag het graag doen. Maar elke keer mag ik graag klimmen. Tenminste, jongelui, als je ze loslaten, die beginnen altijd te klimmen. Als band al. Oké, en we zullen ook even hoe klimmen, want de enige keer dat ze nog klimmen moest, wie mooi de strontrace om het scootjesiel, die meesting. Oh ja, precies. En de 2 weken links van, nou, die strontrace is een geweldig evenement. Voor het eerst, zo'n 2-3 net in het skip, hij er achterom die. Hoe wie het van? Nou, ik zit in de organisatie, omdat het 40 jaar bestaan weer. En dan ben je er heel druk omheen. En er toch genoeg kennis van mij en mijn zoon die mij en jongens. Ja, maar hoe wie het? Ik wil weten hoe je in die auto ziet. Wat wie het gevoel? Nou, soms wel, dan denk ik, jongens, dat dit nou, och, toe jongens, shit nou. En dan fret je haast op en denk je van, Maar klaar, aan de andere kant, ze hebben een geweldige weekend en hartstikke goed waartroffen. Dus we hadden er altijd door. En een mooie eind in de bergen in en bomen. En het weer prachtig bezield. De wien weer goed. Dus eigenlijk hadden ze een geweldige, goede race. En die weer net zo afmattend als dat wij altijd zitten. Nee. Nou, pinnacht net sliepen, bloed altijd 4. Ja. Wat was de uitslag eigenlijk? De eerste trein? Ja, de eerste trein. Treden we Engelina Smeltenkop, komt uit Jennewoord, met Rins Pieter Herma. Liedskoetje, IFKS-koetje. Dus wel goed dat die toch bij de top zit. Tweede wie ik een IFKS-koetje, Bas Krom, met het skip De Verwisseling. En de eerste, de Elkje 2. En dat was Klaas-Jan Koopmans, de skipper. En die heeft waarschijnlijk het record verbrutsen wat er al sinds 1982 weer van Aage Bandstra. Maar dat is moeilijk om dat te vergelijken, want toen hadden ze een orenregeling met wachttijden onderweg. Oké, we klimmen. Oké. Ja, zullen we het van? Een onderwerp van jou zouden van je maar wat ontwaan. Want dit is een sport die groeit. Ik vind het zelf hartstikke leuk, zelf klauteren. Maar er zit wat. Er zit nog volle meer in. Er zit een laag in die sport. Wat is dat? Nou ja, wat ik krek zei. Het mooiste is jeugd. Dat je de jeugd motiveren tot deze activiteit. En dan wie er dus 3 jonge jongens die nou, dat wie een Jornt en Jeroen en Dennis. Ja. En in de klimhal in Jereveen. En zo goed en zo actief dat zij maar de Nederlandse kampioenschap mochten. In Sittard weer dat. En ik denk, vertikke jongens, wat is het leuk dat die hal die nog maar laatst 10 jaar begon. En dat het nou al zo in opkomst is. En wat is het voor diezelf dan, dat klimmen? Want ik heb het al een paar keer gezegd, ik mocht ook even te klimmen. De sjurwaarsen even naar. En ik heb nog les van de hand, maar ik voelde me weer een jonkje. Heerlijk, ik mocht gewoon klimmen. Ja, dat is het. Hè. Jeugd, ik neem maar bij mezelf naar. De heeste BM, dat weer een uitdaging. En dan zittend in de BMC en welke tak kan ik nou pakken en waar kan ik nou heen. En dat is in die klimband ik zo. Ziekje. En dus het komt net alleen gewoon op kracht en op souplesse, op lenigheid, maar ik op inzicht. Ja. En er komt nog iets heel belangrijks bij. Je hing je aan een touwtje. En een van jouw maatjes, die had dat touwtje in handen. Die had je leven in handen. Ja, als je naar beneden valt, wil je zeker weten dat je aan zo'n hek, dat je hing bloeien. En dat is heel belangrijk. Zullen we eens zien hoe ik het hier? Want de wie een beurs, de Heid en Menbeurs in Ljouwert en de wie zo'n klimband. En mocht ik even klimmen. Zullen we zien? Ben benieuwd. Ja, ik zou zeggen, hoek me up, baby. Ja, dat is goed. Krijg je natuurlijk een gordeltje. Ja. Zie je het? Het is een soort broek zonder broekspijpen. Dus je mag er ook zo instappen zoals het is. Die kleine lusjes die zijn voor je benen. Dus kun je met deze mooie nieuwe gymschoen door die. Yes. Nou, dan beginnen we eerst met deze bovenste riem. Want hij mag eigenlijk niet van je kont afzakken. Zal ik je eens even vastmaken? Ja, tuurlijk. Nou, die klikken we hierin vast. En die zit dus goed vast. Nou, als ik hem nu loslaat,
Dan merk je al, hij trekt al een beetje aan. Nu is het even jouw doel om eigenlijk je weg omhoog te vinden via die grepen die je hier hebt. De sport is eigenlijk dat je één kleur volgt, waarin je dus vooruit moet gaan kijken van oké, waar lopen die groene grepen bijvoorbeeld. Oké, succes! Goed op je voorvoeten staan, heel goed. Vertrouw de teentjes. Je ziet nu dat hij op zijn voorvoeten staat, op zijn tenen. Daar kun je veel meer druk op creëren. Het is echt vertrouwen krijgen in de teen. De meesten die zetten echt hun zijkant van de voeten erop. Kom op, trekken uit je tenen. Goed zo. Goed zo. Kijk, nu zie je het heel mooi, hè? Ja, kijk eens even. Netjes. Oké, sterk. Yes. Woehoe. Nou, nu mag je gaan hangen, dus laat je maar vallen in je gordel. Precies. En dan kun je laten zakken. Voetjes voor je houden en dan laat hij je vanzelf zakken. Hij is moe, hè? Zie je dat? Leuk, hè? Ja, stel hier nog eens wat, hè? Precies, ja. Ja, werd het giele broekje van het goed voor is, Hagen. Ja, geweldig. Ja, samen omheen. Wat best wel een sportief tip. Ja, je vliegen week al rennen, draven en nou dit. Maar het is mooi om te doen, maar ik maak steeds 4 minuten. Ja, en dan krijg je echt een kniep in de hand. Ja. Dat doet zeer. Maar die verhaal was dan ook, zelfs dus van het filmpje, er was vertrouwen hebben. Iemand die vasthouden. Dat wie je net zou, omdat het een ooropstelling is. Maar oors is dat wel zo. Hè? Ja, maar toch, wat is dat wat een zijn zal in die. Nou, ga maar hangen. Ja, dat wie spannend. Ja. Ja, je moet erop vertrouwen dat dat touw, dat klimtouw, dat rent toch een haak en dat zekert. Dat nemen ze ik zekeren. Ja. Nou, en dan moest de zekerheid hebben dat die oren daar net vallen liet. En natuurlijk zal dat net gebeuren, want er zit nog een extra zekering in. Maar het gaat dus om vertrouwen. En het mooie is, wat die jongens mij vertellen, die werken daar maar een heel soort probleemjongeren. Die komen dan, die hebben helemaal geen vertrouwen meer in de mensen om haar heen. En die komen dan staren gewoon, gaan ze een stapje hegen. En staren gewoon krijgen ze meer vertrouwen. Ik in de mensen, maar ik in haarzelfs. Wat vies daarvan? Dat vind ik heel mooi dat je dat zeist. Want in de sport is het altijd zo dat je als sporter vertrouwen moet in jouw trainer. Een band wat vertrouwen heeft in zijn leraar, in zijn heid en zijn mem. En dit is iemand bijvoorbeeld die het vertrouwen kwijt is, zou dit een mogelijkheid wezen dat je zegt, langzamerhand, stap voor stap, het vertrouwen in jezelf waarom krijgen. Nee, dat is altijd de jippere laag die erachter zit. Het maakt het net uit wat je presteren, de jippere laag zit er altijd achter. Ja. Want ik vind het mooi dat het zo is. Er zijn bij Moornweer staan ze op het voetbalveld en dan staan weer trainers en heiten en mem. Gewoon staan te razen. Schande. Soms dan denk ik, ach, alsjeblieft, meestal let die bij een voetbalje en let ze zo'n fout maatje. Maar ja, hoe komt hij zelf ook wel eens? Dat ik denk dat ik zo opgewonden ben. Ik denk, kom op jongens. Ja. Maar waar mij dan wel? Nou, enthousiasme mij en een correctie mij. En van de week heb ik bij de veert van de ringvaart stond. En jongens, dit en dat. En even later, mijn vrouw die stond erbij. Hou die stil, jongen. Ze weet het best. En dat is dus ik in je eigen enthousiasme. Maar je moet die oren meestal in hun waarde letten. En vooral Ben, die moeten, ik ben gymnastiekmeester en je moet die Ben zak klimmen en klauteren weer litten, dat ze ikzelf ontdekken. En als je dan beginnen, ja, nu naar de rode, ja, nu naar de groene en nu naar die blauwe, want dat zijn die klimgreepjes. Ja. Nou, dan neem je de creativiteit bij die Ben bij. Hartelijk dank voor dit mooie verhaal. Ik in de opvoeding nog even. Hè? Ja, dankjewel. Over 2 weken zullen we die weer. Ja, dit wie bient voor deze week, man, die ben we er weer. En ik kan net overzeggen dan nog een heel noffelijk weekend van mij en van Agen, van jou.